Intro, intro, het was Vlaams samen met de behunstek of een entree. Moment overleefd. Welkom in een nieuwe vlog. Ja, ik heb het eerst wel al gelezen en de titel hier. Ik heb een nieuwe dak gekocht. Kijk, dat is hier dus mijn nieuwe. Hola, Charles. Hey, hup. Ja, kijk zelfs, dat is hier dus mijn nieuwe dak. Wacht, die. Hupla. Oh, maar die. Mijn stop doen weer rare gasten. Kijk, dat is hier dus mijn nieuwe dak. Ik vind je daarvan, gasten. Ja, dat is dus een verkorterd model. Ja, wanneer je komt genoeg zeevert. Hier zijn, dat is mijn nieuwe dak. Oh, kijk de keer hier, zijn we gewoon brun. Ja. Hey, gasten, we zijn er preus mee, hè. We gaan dus even beginnen met verbouwen. Of oh, wat voor de stok, concentreer de pik. Dan de vernul, helemaal normaal doen die stok. Jongens. Ik kan meer plezier met die stok dan wat anders. We gaan dus even zo beginnen met afbreken aan die dak, zie. Ik zie hier opeens weer de lelijke spiegels, voetsteuntjes. Ik zie hier nog hier de rechtsknol achter. Dat uit de vrees ook wel vliegen. Hallo, we gaan er een keer even vliegen, gasten. Hupla! Hier ze, die lelijke knoeperig van de spiegel. Hup. Ik kan eigenlijk ook een klein beetje losgedraaid dat ik niet moest staan vriendelijk gaan heen. Hupla. Ja, los, hupla. De eerste spiegel is er al af. Ik ga dan hier voorzichtig in de grond leggen, gasten. Hupla, moet je even samen zien. Man. Ik ben toch content dat ik weer een dagje heb. Kijk, ik kan hier zijn. Ik ga één spiegel langs staan halen. Ja, dat is gewoon. Oei. Ja, wat nou nu? Oh. Ik ga moeten door naar vispaal. Ai, toch. Huppakee. Wat was het? Een ander spiegel dat we naar hand kregen. Ik heb dat losgedraaid met zo'n speciaal toen naar vis heel voor. Oei, we gaan een andere kant draait dit met. Huppla. Dat is mooi los. Ik ga dat ook hier in de grond leggen. Dat zijn toch met delen die ook nooit meer gebruikt worden. Ik wil echt durven lekker in een dak te zitten. Vooral die dat ik ermee ga rien zijn. Maar ik ga meest heel verbouwen voordat ik ermee ga rien. We gaan gewoon maar veranderen. Zo mijn sargsbezak Frank. Ja, kijk dat ik nog van je gasten. Weer eens uit de middenpaal. Voilà zijn. Dat is een mooi ding. Maar hier kan een stok pakken, gasten. Kijk ze, je hebt ook eigenlijk andere achterveren, maar hier zit een pot eraan. Ja, ik vind dat eigenlijk ook sowieso veel schonderen. Mijn stickers van Jack Daniels ga ik eraan hangen. Die lelijke luchtfilter gaat er sowieso af, want ja, kijk, er is eigenlijk een editie met niks van chromé. Die was hier met veel bling bling aan, maar die is hier dus niks van chromé. De hele lucht had nog steken. Mijn andere SARS-bussen. Dat is dan op die kant. Ja, die lelijke radiateur eraf. Mijn andere SARS-bussen. Ja, mijn kickstarter. Van, wat was dat? Takahawa. Hier die lelijke kat ga ik er ook afhalen. Ja. Ja, mijn bredere baan van Michelin. Dat gaan we er ook zo op steken. Kijk, hier uit er toen een sticker komt. Jack Daniels. En dan komt er ook wat. Want ja, die stickers. Dat zijn wel nog schone stickers, maar dat hangt er eigenlijk niet goed aan. Dat is niet naar me gedacht. Kijk. Ik ben enorm, kijk, mijn zwart achterluchtje dat ik er ooit een keer gekocht had, ga ik er hier ook aan hangen. Mijn fles nog verhangen van hier naar hier. Ja, dat komt hier, heel dat spellement gaat eraf. Ja, ik vind dat eigenlijk niet zo heel schoon, hè. Dat spel gaat er dus heel aan af. Ja, hier de voetsteuntjes, ook eraf van eens. Ja, ik weet eigenlijk niet waarom ze dat dan aan hangen. Kun je er eigenlijk met 2 nips zetten op een dak? Allee, moet ik eens serieus zijn, als kun je dat nu met 2 nips zetten? En pees ik dat niet, hè. Kijk, ik ben zo content dat ik weer een dagje krijg. Ja, van Elme, ik heb de zaasten Elme wat ik had, krak de zaasten weer opnieuw besteld. Ik vind een heel schoon Elme, dus eigenlijk gezegd van, we gaan het opnieuw bestellen. Ik ga je een beetje afbrengen, zeg. Ik kan dat niet allemaal filmen als ze er veel te lang duurt, gasten.
Ja, ik ga nu nog die voetsteuntjes eraf halen. Die katwoon. Oh, ik ga eerst die katwoon eraf halen. Want dat, oh, nou nu. In de stok. Ah, hier zeg. Ik ga eerst die katwoon eraf halen. Hier. Die ding. Ah, dat vind ik toch niet square, hè. Allee, tot ze weten. Ja, en baan dan al. Kijk, ik zit heel haast in. En ik hoop dat je er ook ziet zijn voor weer een nieuw project zien aan te komen. Want dat wordt er wel next level, hè. Hou. Kijk. Ah. Ja, nogal Ossam enorm spitten van die hier. Hè. Nu ja, kan je er nog veel onderdelen van gebruiken, nog een chance. Ja. Kijk de keer hier, hè. Mijn 2 dakstjes en 1 shot. Man. Allee, tot ze weten, hè. Kijk de keer hier, zeg gasten. Mijn schouwpedalen is al veranderd, zo hè. Het is alweer in een inkom. En die flessen vond ik eigenlijk ook niet zo schoon, hè. Kijk, dat waren niet die oranje kappen. Hola, mijn stok erover hoorde, hè. Kijk, is dat hier nou weer met een ding. Eerst, hè, kijk. Ja, die zaten daar. Ja, alle hou. Maar. Mijn stok sluit tilt, hè. Hier, hè. Die zaten daar, dat gebruik ik als sluis, hè. Die oranje kappen zaten erop als flessen. En kijk, kijk dat die blij heb gestolen. Ik vind het eigenlijk veel schonder, hè. Maar ja, kijk, en al achter hem ook. En nu een keer die spoiler eraf halen, hè. Ja, ik vind het eigenlijk gewoon niet schoon. Hup, weg ermee. Kijk hier, zijn gasten. Die lelijke voetsteuntjes zijn er ook af. Dat is dat ketsel van hier al achter, dat ik de spoiler noemde, heb ik eraf gehaald. En ja, van de rest is er nog niet gebeurd, hè. We gaan toen in de loop van de week ja, de baan verleggen. En nu ga ik gaan slapen, zijn. Slaap alle gasten. Oh, voilà, zijn gasten. Kan je nog eens hier, hè? Ah. Kijk de keer hier, zeg. En pak zo doen die hier toegekomen is. Ja, hier mijn planken, hier is gewakst, maar moet je nog een keer afschrijven. Dat is werk voor een andere keer. En ik heb ook goed nieuws, zelfs mijn draadjes uit mijn been. Oh ja, kijk, dat is nu, kan je er eerst toch niet zien, maar er zitten nu nog draadjes in. Zodat dat er nu aan en voilà zijn. Er is hier dus een pakje toegekomen. Maar hier kan ook doen, voor je rasten. Dat verwek het toch. Hup. Zak open scheuren. Hupla. Ben ik even benieuwd wat dat erin zit. Hij heeft er eerst ook. En het was zwart. En in de zak zit er niet meer. Een lege zak. Pum. Tadaa! Een steren van Supreme. En hier ja, wanneer is nog slips van Supreme. En ik draag enorm heren die slips van Supreme. Dat is nou zo ja, goede, grote, gemakkelijke slips. Er zitten nog 4 slips in en ja, heb. Dat vliegt er in de kassen. En ik heb ook een boy besteld. Ja, een echte boy. Ben ik al zo redelijk zot van de smurfen. En Supreme heb ik het opengewerkt met de smurfen. Kijk de keer hier ze. Maar vind toch. Boah, het zit er nog papier tussen en al. Tja. Oh, kijk hoe chic. Ja, ik ga hier kijken. Ga je dat zien, hè. Kun je dat zien, gasten? Supreme met de smurfen. Oh. Hier is Supreme, staat er ook op, hè. Hier, aan de voorkant. Oh. Nou wel, merci. Kijk, ik ben content dat ik eens een boy van Supreme heb. Gaat dat een beetje passen bij mijn gasten? Maar ja, nee. Ik ga nu ook nog de slips open doen. Ja, ik ga dat hier een beetje schoon inplooien. Nu hier kan mijn plooikunsten zien. He. Oei. Ik ben nog goed, gasten. Hup, laat maar dat hier zo leggen. Hup. Een beetje plooien. Hup. Ja, ik ben eigenlijk nog een redelijke fan van dat werk van Supreme, maar eigenlijk kijk je daar niet veel van. Hè. Maar ja, hup, de kappen naar binnen. Wow, en het ziet er met een schone warme boy uit of zo. En hupla. Dat is even plooid. Hier zijn 4 boxers. Sup. En kan je dat hier ook naar manier open doen. Bij hupla. Oh. En kijk, ik heb er zelfs nu ook in aan. Kijk, van Supreme. Ja. Ik zeg, ik draag die slips enorm in. En het is daarmee ook dat ik een beetje wie bestelde. He.
Kijk, ik heb hier ze, 4 stuks. Ah. Ja, en die stickers, kijk hier een comparse en stickers liggen. Ik weet niet wat ik daarmee moet doen. Hè. Ik vind het zo jammer, want het was een aan te plakken. Het hangt in aan mijn computer. En dat is het. Ik heb vreselijk naar mijn en het hangt ook in aan mijn nachtkassen. Want toen was een kast er in mijn kamer dat ik erin geplakt heb. Ik vond het weer ik zei, sticker erop zijn. Voilà ze, dat was dus mijn pakketje. Kijk ze. Ja, en bij deze nu dat je er ook weet dat het een nieuwe dak is. Als het zeer in de gaten, dan ga je zeker nog loskomen over mijn dak. Ik kan het ook niet alleen weer een keer veranderen. Ik heb een beetje werk en dit in. Maar nu is er een heel bazaar ervan gesmeten. Bij het volgende zullen de banden zijn dat ik ga verwisselen. En ik ga mijn Michelin band weer leggen. Het is dit er eigenlijk niet aan, of het is een beetje gas die eraan hangt. Ik kan dat een beetje schoon afkussen en hup, heb je een nieuwe brommer. Mijn sargsbus zou ik ook veranderen, maar dat is eigenlijk een brommer hier zonder chromie. En die sargsbus is een chromie. En ik kan daar zetten een, hoe noemt dat weer? Heat wrap ronddraaien, hup, daar ronddraaien en dan zo eraan hangen. Dat als schoon is in, dat kan geen kwaad, dat kan niet smelten of doen, dan is het ook een heat wrap. En ja, een andere luchtfilter ga ik ook nog bestellen, misschien een hele lucht. Als je er gedacht net voor mijn dag, zet het sowieso in de reacties en we gaan het wel zien, ja, wat we ervan nu doen. Kijk, dat zat hier ook nog in en een ding, een bestelling van Supreme. En ja, nee, haast, dat is een sluister voor dat ik aan het wax ben en ik heb een beetje een startkussen dat dus gewoon af. Dat hier in een plakbazaar komt. Kijk, ja, hier ze, ja. Kijk, ik heb hier zijn mijn plankje. Ja, en hier moet het dus een lage wax heb. En moet dat dan afspreken, kan het allemaal zijn valen af. En zit weer goed voor te slijden in de sneeuw. Ja, maar ja. En de planken van mijn maat liggen hier ook zijn voor te waksen. Ik zal ze ook een keer demonstreren. Want ik ben er nog niet aangeraakt voor ze te waksen. Kijk, ik kan hier zijn. Een flesje gele planken. En bovenkant is soort. Gewoon een planken, ja. Gewoon een planken, ja. Allee gasten. Ik ga nu zeer aan de dokter voor de draadjes eruit halen. Ik ga nog een keer zeggen, ik ging gewoon een vlog afsluiten, maar ik ga nog wachten. Ik zou toch zeggen, zelfs van, het is goed gaan, of oei, ik heb een beetje zeer uit, weet. Ik kan het toch nog zelfs zeggen, en toen zal het gedaan zijn voor vandaag. Allee, naar de dokter. Oei, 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 oei. Het zijn dus echt die draadjes daar zelf uit doen, maar daar riskeer ik het niet, zullen. Hallo, hup. Amai, meneer Frak, ik ben dokter daar, ik leid dat met mijn voeten omhoog. Krijg ik totaal geen zeerheid. En weet je hoe dat komt, gasten? Ja, toevallig sliep mijn been. Ik krijg dat met mijn voet omhoog en mijn been was te slapen. Dus ik krijg verder niet de voet, maar die draadjes als eruit trekken. Maar ja, ik heb wel ver van mijn zusje eruit, van het zicht. Maar ik krijg nog een beetje een perlut, hè. Hallo, enfin, totaal, de draadjes zijn eruit, ik heb geen zeer niet meer. Oh, trek wel nog een klein beetje tegen, maar de draadjes zijn eruit, we zijn content. Voilà, dat was hier de vlog. Tot de laatste keer. En ja, niet vergeten te liken en te abonneren en te reageren. Allee, salut, en slaap wel, of goeiemorgen, ja, weet wel,